De gemeente Opstelon liet 9 duckouts slopen. Aanleiding is een onderzoek naar de veiligheid van de oerkapings, insteld naar het dierlijke ongeluk in Twiesel. Al meer gemeenten hebben zo'n onderzoek dien. Opstelon worden elkaar de duckouts binnen 2 weken voorthelilitten. De sportvereniging krijgt compensatie. Braasband Halleluja uit Menam is daklees. Cultureel centrum De Weem uit het dorp had op 1 juli de dwarren sletten en dat is jeder pland. De Weem is zo pas op 1 januari dicht, maar kregen de exploitatie nul net meer roen. De braasband is nou hastig op zoek naar een nieuwe locatie, het liefst in Menam. Bouwbedrijf Dijkstra Drijsma had het sponsorcontract met SC Cambuur maar 1 jaar verlengd. Na peteren met meerdere partijen had de voetbalclub toch weer kiezen voor de bouwgroep. Daarmee is het bouwbedrijf voor het 5e jaar op rij de haatsponsor van de Ljouters. Kom maar, ga je! De 29 jaar lijkt het er een eind te komen aan het jaarlijkse KNVB voetbalkamp in Bakkeveen. De KNVB had bekendmaken er na dit jaar mee ophouden te willen. Heel iets meer betellen voetbalclubs en amateurclubs houden Simmerdijs een eigen voetbalkamp. Onder het kamp in Bakkeveen doggen dit jaar 122 voetbaltalenten mee van zo'n ontredje. Juni is nog wat rijnwetter, maar vannacht wordt het droog. De temperatuur is heeg, zo'n 20 graden. Morgen is nog een buiken, maar al gauw komt de zin erbij. Het wordt dan zo'n 24 graden.